Ik ben Dianne Slijpen, ik kom uit Bemelen, 29 jaar en ben muziekdocent, presentatrice en zangeres. Omdat eigenlijk daar de liefde voor muziek is gaan bloeien. Ik kwam zelf naar musicals en ik wilde altijd musicalster worden. Maar het is uiteindelijk muziekdocent en zangeres geworden. En ik zou het ook niet kunnen missen. Het is zo'n ontspanning om in het theater te zitten en even lekker met je verstand op nul naar iets te kijken. Het op de bühne staan is voor mijzelf echt een hele andere wereld. Het is een bubbel en je helemaal inleven in hetgene wat je zelf doet op dat moment. En je inleven in de personage of in hetgene wat je aan het doen bent. En ja, het is zo mooi om dat bij andere mensen ook te zien. Omdat je zelf weet hoe het voelt om daar te staan. Wat ik met mijn ambassadeurschap wil gaan doen, is eigenlijk iedereen in de omgeving inspireren door te laten zien wat er hier in PLT gebeurt, door erover te bloggen. Alles wat ik hier zie en wat ik hier ruik en hoor, delen met de wereld.